Hier wordt de eerste editie van de Jester Zeepkisterrace. Wie eigenlijk van mijn vriend en een kameraad die zijn van nou ja, wij bouwen hem en Doma's rieden. Dus ik heb eigenlijk net zoveel keuze. Spannend? Ja, ja, best wel spannend. Ik krijg test erin en dat gaat best. Dus nou ja, we zullen het zien. Nou, het hekken hier en daar wat. Ja, daar valt wel een in om. En er staan pelen aan de kant waar het geld van afbrutsen binnen. Ja, het ben ik eigen creaties. En wij doen wel een keuring, zeg maar daar je wel deugdelijk bij. Maar het komt er natuurlijk wel een op om, want het is een scoons van 4,5 meter hoog. Ja, daar komen toch wel, mijn gonkje kom je er al. De jury van Joet, waar let je vooral op? We letten op het algemeen, wat er al hier gebeurt. Hoe de kostuums eruit zien. En hoe de zeepkist eruit ziet. Dat is ook wel belangrijk natuurlijk. En wat ga je vooral zien? Ja, heel verschillend. Het is heel variërend. Maar echt heel veel aandacht is erom besteed. Dus hou je wel hun best. Ja. Met alle vrijwilligers die we juist rond opbouwen, dat gaat je perfect. En van hem weer alles op bralletjes. En zoals nou eigenlijk voor het publiek en bij mooi water, droog. Ja, het kan voor u net beter. Raarden Jan van der Beek. Hij komt erover. Zo jongen. Laat het nou.